In deze tutorial hoor je in 3 minuten hoe je je rechtsvorm kiest, zodat je kunt inschrijven bij KVK. Hey, ik ben Wouter en mijn business is Ristretto. Wij helpen startups met het bouwen van apps. Freelancer of ZZP'er zijn geen rechtsvorm. Wat dan wel? Let op. Ja, want je hoort dus best vaak bij beginnende ondernemers dat ze denken dat een freelancer of een ZZP'er een rechtsvorm is. Maar het zijn eigenlijk alle twee eenmanszaken. Loopt de camera al? Knip dat er dan maar uit. Mijn rechtsvorm is een eenmanszaak. Een rechtsvorm is de juridische vorm van je bedrijf. Die kies je als je je inschrijft bij KVK. Maar hoe? Stap 1. Check hier of je moet inschrijven. Als het nog meer een hobby of bijverdienste is, hoeft het namelijk niet altijd. Stap 2. Er zijn veel rechtsvormen. Voor jou zijn eenmanszaak, VOF en BV belangrijk om te checken. De meeste jonge starters kiezen voor een eenmanszaak of VOF. Die zijn gemakkelijk op te richten. Je kunt dat zelf regelen bij KVK. En je hebt vaak recht op aftrekposten bij het belastingbetalen. Dat levert je voordeel op. Een eenmanszaak kies je als je alleen eigenaar bent en een VOF kies je als je met meerdere personen eigenaar bent. In allebei deze rechtsvormen is iedere eigenaar persoonlijk aansprakelijk voor het geheel. Dus ook voor dingen die je personeel of mede-eigenaar doet. Wel een risico. Dan de BV. Hierin loop je soms wat minder risico, maar is een stuk lastiger op te richten. Je moet dan naar de notaris. Toch is het in sommige gevallen goed om er naar te kijken. Bijvoorbeeld als je veel winst verwacht, grote investeringen gaat doen, het groot aanpakt door gelijk aandelen uit te geven of veel risico's ziet. Stap 3. Tijd voor wat trucs. Als je voor eenmanszaak of VOF kiest, ben je bij schulden of schade persoonlijk aansprakelijk. Best een risico. Maar er zijn 3 slimme trucs om dat risico te verlagen. 1. Bedrijfsverzekeringen. Kijk goed naar waar je risico loopt en probeer dat te verzekeren. Zo heb ik zelf een rechtsbijstandsverzekering. Want stel je voor dat de klant niet betaalt. 2. Je algemene leverings- en betalingsvoorwaarden en contracten. Zo hebben wij als voorwaarde dat de klant altijd vooraf betaalt. Het scheelt een hoop risico. En 3. Als je een VOF hebt, een VOF-contract tussen jou en je mede-eigenaars. Je kunt in het contract bijvoorbeeld regelen dat mede-eigenaars geen spullen bestellen of contracten afsluiten zonder dat jij ervan weet. Lever dit contract in bij KVK. Kijk hier voor alle info over het verlagen van je risico. Als je het nog lastig vindt om te kiezen, kijk dan nog even op deze site. En onthoud dat je altijd nog van rechtsvorm kunt veranderen. Of, als laatste tip, vraag gewoon iemand in je omgeving die ook een eigen zaak heeft. Je hoeft niet alles zelf te bedenken. Behalve natuurlijk je bedrijfsnaam. Ristretto, die is al van mij, hè? En een startdatum. En dan ben jij klaar om je in te schrijven op kvk.nl/inschrijven. Zo, nu kun je aan de slag met het kiezen van jouw rechtsvorm. Succes!